En het leven zal je moeten durven. Durven om stappen te ondernemen. Durven for a better you. Je zal door modder moeten lopen om schoon water te bereiken. Je zal moeten durven. Soms kan het in het leven heel hard en onplezierig zijn. Het leven kan soms heel zwaar zijn. Het ervaren van heel veel teleurstellingen en tegenslagen. Het ervaren van donkere dagen. Het ervaren van no way out. Geen uitweg, ja. De vraag nu is, zal je daar blijven met al die teleurstellingen, de donkere dagen en een no way out? Nee, tuurlijk niet. Omdat je dat niet verdient. In het leven zal je moeten durven. Durven om desondanks de vele teleurstellingen en vele tegenslagen weer te proberen. Durven om puur schoon water te bereiken. Je zal eerst door modder moeten lopen om schoon water te bereiken. Ik ben Dinesh Parag, ondervoorzitter van het Nationaal Jeugdparlement. En ik durf ook, omdat ik geloof heb in mezelf. Jij toch ook?